Goedenavond, dit is Zeeland Nu van zaterdag 20 maart... met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Tientallen inwoners van Poort Ambacht en Zierikzee gingen vanmorgen hun wijk in voor de landelijke opschoondag. Doel is om zoveel mogelijk troep op te ruimen, want er ligt genoeg. Veel op plastic en veel dopjes, mondkapjes. En wat komen we nog meer tegen? Een handschoen heb ik er al in zitten. Het initiatief komt van Leo Nouwen. Hij ergerde zich in december aan het vele afval op straat. Hij trommelde via Facebook wijkbewoners op en ging voor de eerste keer begin januari al de wijk in. 3 maanden later liggen de bosjes weer helemaal vol. Als je ziet dat er na 3,5 maand gewoon weer volop ligt, dan is het gewoon echt nodig. Ja. Is het niet frustrerend? Ja, dat is natuurlijk eigenlijk gewoon dweilen met de kraan open wat je doet. En dan kun je natuurlijk zeggen, ja, ik doe er niks aan. En dan blijf je erger. Je kan ook zeggen, ik probeer er wat aan te doen met zoveel mogelijk mensen. En uiteindelijk gaan we de strijd winnen, daar ben ik van overtuigd. Jong en oud, iedereen deed mee. En iedereen heeft wel een reden om vandaag in actie te komen. Ja, je bent lekker in de natuur en het is gewoon, je doet iets goed. Dus dat is fijn. Er ligt een stuk wc-pot. Maar ja, die heb ik niet in die zak gedaan, want anders dan sjouw ik me een breuk. In Zeeland deden er zo'n 1000 vrijwilligers mee aan de landelijke opschoondag. Vandaag stond ze weer vrolijk lachend spulletjes te verkopen voor het goede doel. De 9-jarige Esmee uit Kloosterzande. Afgelopen weken was ze erg verdrietig. Ze was een heel dierbaar hangertje kwijt. Ja, er zit het as in van mijn vader. En die is ook afgelopen week zoek geweest. Er is echt overal gezocht. Zelfs met metaaldetectoren. Maar geen hangertje. Totdat de moeder van Esmee haar schooltas in de was deed. Ja, toen ik ontdekte dat ik hem kwijt was, daar zat hij toen niet in. Wij hebben toen de hele tas overhoop gehaald. Nou, meer dan 1 keer waarschijnlijk. Ja, maar ik weet eigenlijk wel zeker dat iemand hem dan erin heeft gedaan. Iemand die jou geholpen heeft dus. Ja, en dan ben ik helemaal niet boos op diegene. Dan ben ik juist heel erg dankbaar. Hoe ga je er nou voor zorgen dat dit nooit meer gebeurt? Ik denk dat ik hem vaker onder mijn shirt ga aandoen. En ik denk dat ik er op school ook niet zo ruig ga doen. En meer op mijn spullen letten. Want zonder die hanger om je nek? Heel raar. En dan is mijn vader gewoon weg. Aan de buitenkant ziet het eruit als een ijssalon. Maar binnen is het ingericht als chocolaterie. We waren eigenlijk op zoek naar een pand hier in de buurt. En we kwamen toevallig bij de ijssalon terecht, omdat die toch leeg stond, gesloten was. Het is eigenlijk zonde dat een pand leeg staat, zeg maar. En dus benaderde Donna de eigenaar van de ijssalon in Terneuzen. Sinds februari verkoopt ze hier haar chocoladeproducten. En daar heeft ze nu ook alle tijd voor. Ik werkte 4 dagen in de horeca. En dat werden er opeens maar 2, dus eigenlijk had ik een hele tijd niks te doen. Dus vandaar dat dat eigenlijk voor ons wel goed uitkwam om het nu te doen. Het enige probleem is dat er geen plek in het pand is om de chocola te maken. Daarom moet Donna vaak op en neer rijden om de voorraad aan te vullen. Bij mijn vader in de achtertuin hebben we een schuur gebouwd met elektriciteit en gas, water, licht, alles zit erin. En daar produceren wij de chocolade. Donna wil in de toekomst een winkel zoeken waar ze kan verkopen en produceren. Want ze gaat er sowieso mee door. Op het moment hebben we het zo druk dat ik niet weet of ik mijn baan in het restaurant nog kan behouden, zeg maar. Tot Goede Vrijdag mogen ze in dit pand blijven. Daarna ligt er gewoon weer ijs in de ijsvitrine. Door corona al maanden geen wedstrijden bij voetbalvereniging Apollo 69 in Schravenpolder. Maar daardoor was er eindelijk tijd om de kantine aan te pakken. Nou, we stappen hier binnen in onze nieuwe trots. We hebben in de coronatijd vanaf december tot nu deze kantine volledig gerenoveerd. Dat hebben we gedaan met heel veel vrijwilligers. Want door corona waren die vrijwilligers volop beschikbaar. De verbouwing zou eigenlijk een paar maanden duren, maar was binnen een paar weken klaar. Je kunt mensen op elkaar die wat kunnen. En spelen met de tijd. Dat is natuurlijk een issue geweest die ertoe bijgedragen heeft dat we in deze korte tijd deze renovatie makeover hebben kunnen doen. Maar gebruik maken van de kantine mag nog niet en dat wordt gemist. Je mist natuurlijk al die inkomsten van je kantine. En dat is toch een vereniging, zeker
wat kleinere vereniging toch de dupe van. De belangrijkste inkomsten voor een club zijn de kantineinkomsten. Apollo hoopt dat het kabinet snel groen licht geeft om de kantine weer te openen. Dat is eigenlijk wel triest. Als je zoveel werk hebt verricht, dat je daar niet gebruik van kan maken. In het begin denk je van dat duurt maar even. Maar nu is het toch al een flinke periode. Maar we hopen dat we toch nog voor de zomer met wat vriendschappelijke voetbalwedstrijdjes kunnen organiseren. En dat we hier toch nog gezamenlijk aanwezig kunnen zijn in deze kantine. Het werd een zonnige zaterdag met een flinke zonnige periode en alleen wat hoge bewolking. En soms ook een paar onschuldige stapelwolken. Was natuurlijk daarbij prima weer om even te genieten van deze mooie dag en erop uit te trekken. Want ondanks dat de wind noordelijk was en de temperaturen niet hoger kwamen dan 8 of 9 graden, voelde het toch allemaal erg lekker aan. Vanavond en vannacht krijgen we te maken met meer bewolking en vannacht kan er ook af en toe wat lichte regen of motregen vallen bij minimumtemperaturen rond 6 graden. Morgen blijft het droog, de bewolking overheerst in eerste instantie nog, later komt de zon er waarschijnlijk overdag wel even bij een maximumtemperatuur van ongeveer 7 of 8 graden. Er is ook wat meer wind, die wordt matig tot vrij krachtig en komt uit het noordwesten. Dan hebben we de komende dagen overwegend droog weer. Wel is er ook af en toe kans op mist en ook de zon komt regelmatig tevoorschijn. Bij in eerste instantie nog temperaturen rond 8 of 9 graden. En vanaf woensdag komt het warmere weer onze kant op met temperaturen die gaan oplopen tot rond 14 of 15 graden. En tot zover nog een fijne avond of tot straks bij Zeeland de Week.